Enkele wijzigingen in onze basisopstelling. Christophe wordt vervangen door onze gast Sam Kerkhoffs. Sibudi is op reis, maar Marnik en ik zijn wel van de partij. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Sam, welkom in onze podcast. Dank u wel. Ik ga je meteen even bedanken, want in je eigen podcast 90 Minutes heb je ons verdedigd. Toen Filip Joos zei, hebben ze podcast in Limburg, zei je over ons ja en een aanrader. Dus daar wil ik je nog voor bedanken. Voilà. Het is, ik denk dat ik om de 2, misschien 3 afleveringen zeker luister. En als ik dan niet luister, dan spoel ik door naar het einde van, wordt er iets over onze reeks gezegd? Omdat jullie het wel vaak ook de nodige aandacht geven. Dus, maar nee, ik luister er graag naar. Ik vind dat de analyses vaak ook echt spot-on zijn. Dus. Ja, ik moet u verwittigen, ik ben dus bevriend met Wendy de Witte. Dus dat heb ik ook vernomen als luisteraar van de podcast. Knijpelt dat er soms door. Maar. Dus we hebben gisteren al gebeld met elkaar. Dus, ik ben goed voorbereid. Voilà, ik ook. Dus Voilà. maak het ons alle twee dan. Maar we hebben het inderdaad geregeld over Sporting Hasselt op het einde van onze aflevering. We kunnen er ook niet naast. En ik stel voor dat we ook meteen met Sporting Hasselt beginnen hier. Ja, we hadden je eigenlijk beter een paar maanden geleden uitgenodigd dan voor de podcast. Want toen hadden jullie nog een grote voorsprong en nu is die weg. Die is helemaal weg nu. Ja. Knokken is helemaal langs zij gekomen, dus we staan nu gelijk. En eigenlijk staan we met... Tess moet nog tegen een paar ploegen in de top 4. Dus eigenlijk staan we met 4 ploegen ineens terug mee te doen voor de titel. Dus inderdaad, ik had hier liever een paar maanden geleden gezeten. Maar goed, je zit voorzitter in goede en kwade dagen. Dus onze vraag, wat is er aan de hand? Ja, als ik daar één antwoord op had, dan zou ik het veranderen. Is toch niks geweldig misgelopen tijdens de wintermercato of zo? Of nee. Niet zo heel veel veranderd, toch niet? Nee, we hebben... Sierra is erbij gekomen, dat was al vroeg in januari, dus dat is ondertussen toch ook al een tijdje. En op de laatste dag Jorquin en Beni. Maar ik vind dat bijvoorbeeld een Jorquin misschien wel bij de beste spelers is. En de 2 nederlagen van de 3 nederlagen die we al dit kalenderjaar gehad hebben, waren zonder de nieuwkomers. Dus ja, er moet iets mis zijn. Ja, ik las een bepaalde uitleg van jou en ik moest plots aan Racing Genk denken in het eerste helft van het seizoen. Heel veel balbezit. We doen er en we domineren en we krijgen niet zo heel veel kansen tegen. Maar we doen er gewoon te weinig mee met de bal. En... Ja, dat is eigenlijk al weken, vind ik, het geval. Op Roeselaar en nu op Ninove. Je hebt controle over het spel, echt volledige controle over het spel. Maar om nu te zeggen dat we zo de typische, de bal wou er niet in, dat gevoel had ik ook niet. We creëren er te weinig mee. Ik denk dat we tegen Ninove 2-3 mogelijkheden hadden, waar dat we 1 keer ook uit scoren. Maar dat is veel te weinig. Als je naar de laatste gaat, die nog geen punt hadden gepakt in 2026... dan mocht je als titelfavoriet, dan moet je daar 8-9 kansen kunnen creëren. En dat laten we na. Dus, Maar echt knoosjes zitten er ook wel niet bij, denk ik, in de race. Ik ben al een paar keer naar Tess geweest. Ik zag die bijvoorbeeld thuis tegen Jong OHL. Die waren gewoon beter. Nu, Tess was efficiënter en won. Maar er waren voetballers bij dat ik dacht van, het niveau valt toch wel mee. Nee, klopt. Klopt volledig. Ik denk dat dat ook nu misschien een beetje ons voordeel kan zijn. Ik verwacht ook niet dat onze titelconcurrenten nu ineens 18 op 18 gaan pakken. Daarvoor, dan hadden ze ons ook al ingehaald, moesten zij allemaal soeverein zijn. Dus het is een hele moeilijke reeks, dat is zo. Er is veel ervaring, er wordt echt wel hard gestreden ook tijdens de wedstrijden, valt mij op. Er is ook van onder nog een hele strijd te gaan, dus veel ploegen die wel nog voor iets spelen, wat dat in deze reeks niet altijd het geval is op dit moment in het seizoen. Dus het belooft wel spannend te worden. Knokken lijkt me jullie grootste rivaal op dit moment. Ik zou Roeselaar ook... Roeselaar ook? Ja, Roeselaar speelt beter voetbal, vind ik, dan Knokken. Knokken heb ik bij veel matchen al het gevoel, maar dat blijft meezitten. Dat gaat een keer ooit stoppen, hoopt je dan, of denkt je dan. En Roeselaar, die speelt ook echt goed voetbal, staan ook maar op 3 punten. Dus. Ja. Stel nu dat het bij Knokken toch niet is fout loopt en dat zij kampioen spelen. Zij hebben volgens mij geen licentie, klopt? Knokken of geen licentie aangevraagd. Nee, dat klopt. Stel dat zij eerst worden en jullie tweede. Wil je dan promoveren? Dat is iets waar we nog niet, waar we niet echt rekening mee houden. We gaan vol voor de licentie en we gaan vol voor de titel. En ja, dat zal iets zijn wat we dan zullen bespreken. Maar dat laat ons zeggen dat wel heel zuur zou aanvoelen voor ons. Je wil eigenlijk gewoon sportief promoveren. Ja, ik denk dat we in alle bescheidenheid wel moeten zeggen dat we op papier de beste kern hebben van de reeks. Dat hebben we ook heel veel keren laten zien. 2 matchen met 7 doelpunten gemaakt.
2 matchen met 6 doelpunten gemaakt. Dus we mogen dit gewoon niet uit handen geven. Dus mijn focus zit nu niet aan B-scenario's, maar volledig op nog de titel. We staan gelijk, maar we staan in pole position. Dus we moeten het nu afmaken. Zoals over die licentievoorwaarden en de discussies daar rond. Jullie zijn informeel al een poos in gesprek met Pro League, maar als ik dan Wendy de Wit hoor, is er weinig toenadering en blijft de kloof groot en is het gewoon, de basispremisse bij hen is van het moet profvoetbal zijn, de tweede afdeling. Terwijl dat bij jullie zeggen van hou het zo breed mogelijk, maak het ook semi-professionalisme mogelijk en doe de kloof naar full prof voor eerste afdeling. Is dat zo'n beetje samengevat? Of? Ja, ik denk gewoon dat de economische realiteit is dat de tweede klasse dat een hybride competitie moet zijn. We hebben er ook al belofteploegen in toegelaten, waar ik zeker geen tegenstander voor ben, als ze kunnen degraderen wel. Ja. Dus ik zou niet weten waarom semi-profploegen daar niet in mogen. Is dat misschien, ligt daar misschien niet de mogelijke oplossing? Dat jullie, want daar houden zij natuurlijk, de topclubs, heel veel aan vast, aan hun U23-ploegen. Dat je de tweede afdeling nog groter maakt, nog breder. Dat je bijvoorbeeld naar 20 clubs gaat, ik zeg maar iets. Waardoor je een basis hebt voor hen allemaal. En dat je er ook niet meer, dat je die regel ook niet meer hoeft in te voeren. Ook niet, hè, want het blijft blijft iets raar, iets onnatuurlijks. Ik begrijp hen ook wel en ik zie voor hen eigenlijk, ik volg hen voor een stuk als zij zeggen van het is om eigen spelers op te leiden. En als je naar de voorbeelden ziet van de Kuipersen en de Sabbes en de Karetsassen en zo, de Desi Sternberg, allemaal goed. Alleen zie ik nu ook wel dat bijvoorbeeld Genk dan met 5 basisspelers zitten die komen uit Japan, Nigeria en ik weet niet waar, dan heb ik dan ook wel weer mijn twijfels aan. Maar het is iets dat je mag het kind ook niet met badwater weg gieten. Dus er is wel iets, er zitten mogelijkheden in. Hè. Maar die gesprekken die lopen toch heel moeilijk blijkbaar. Er is toch... Die gesprekken lopen zeker heel moeilijk. Ik denk, we hebben al 2 of 3 keer samengezeten met alle voorzitters van de eerste afdeling. Ons plan is duidelijk. Wij willen dat het opengegooid wordt. Dat de kampioen eigenlijk geen zware licentievoorwaarden moet hebben om aan tweede klasse te mogen deelnemen. En dat Knokken en Tess hebben het al eens voor gehad. Kampioen worden, een goede werking hebben ook, gezonde werking ook. En niet mogen promoveren, dan zijn er andere ploegen gepromoveerd. Ja, daar ben ik tegen. Als ik kijk naar tweede klasse, er zit bijna niemand meer in het stadion zelf. Dat is echt bijna de slechtste competitie, als je vergelijkt met het niveau waar je op zit. En er zijn er met een volledige tribune die ze hebben bijgezet, Patro, die van Deinze, en daar zit niemand op. Daar zit niemand op. Het aantal Belgen, minuten voor Belgische spelers, scoren wij het slechtste van heel Europa. Dus Italië heb je meer dan 70%, Spanje meer dan 70% op het tweede niveau. In België hebben we 54% van de minuten zijn voor Belgen. Het financiële kerkhof moet ik niet zeggen. Vorig jaar een opgeteld verlies van meer dan 60 miljoen. We spreken over tweede niveau. Dus dan denk ik dat dat een heel rot systeem is, hoe dat het nu zit. Gaan zij iets te fel uit van een ideaalbeeld, terwijl jullie eigenlijk meer van de realiteit uitgaan, denk ik? Absoluut. Ik denk, maar het rare is, als je met bijvoorbeeld de G5-ploegen, waar we allemaal mee hebben gezeten, ook praat. Als je begint met te zeggen, in België is er geen plaats voor 29 profploegen, zijn ze het er allemaal mee eens. Zelfs de K-ploegen zijn het eens met, wij mogen geen 29 profploegen. Dat is iets opkloppen, wat verlieslatend is. En we zijn jammer genoeg nu op weg misschien naar een 6e faillissement in 6 jaar. Dat is gewoon niet. Maar als je dan aan oplossingen denkt of begint te denken, begint iedereen aan zijn eigen agenda te denken. En dan, als het ooit op een stemmingstafel komt, voelt je al dat dat een hele moeilijke gaat worden. Want ik snap wat jij zegt. Tweede klasse moeten daar meer ploegen in komen. Daar gaat de G5 u ook mee eens zijn. Maar zij gaan zeggen, wij moeten naar een eerste klasse met 14 ploegen gaan. En zo moeten er meer ploegen in de tweede klasse komen. Dus daarom zijn zij nu niet te springen om te zeggen, laten we de semi-profs ook toestaan. Wat ik ook begrijp. Maar dat er iets moet veranderen. Ik hoop dat dat duidelijk genoeg is. Maar ik vrees daarvoor dat nog altijd niet duidelijk genoeg is. En als ik kijk naar de minimum licentievoorwaarden infrastructureel, die zijn niet eens zo waanzinnig hoog, moet ik eerlijk toegeven. Maar dat heb je niet nodig voor geen enkele ploeg, al 3 jaar lang niet. Dus dat zijn minimumvoorwaarden. Neem nu dat Tess dit seizoen, wanneer die dan erin slaagt om kampioen te worden, hij moet serieuze investeringen doen, terwijl hij kan alle ploegen in tweede klasse ontvangen. Ja,
dat is zo. Zonder probleem. En met veel probleem. fans. Wij hebben dit jaar 2 matchen gehad met meer dan 4000 supporters. En dat weekend waren er in de Challenger Pro League was er 1 match met meer supporters. En we kunnen het ook. Dus daar mag het gewoon in mijn ogen niet om gaan. Ik vind strenge licentievoorwaarden als je op tweede niveau zit, moet gaan over veld en veiligheid van de supporters. Dat wel. Maar voor de rest. En ik denk dat het leuker zou zijn. Ik heb het genoegen om hier met Hasselt dit project neer te zetten en daardoor ook veel uitmatchen te hebben, waar ook ineens 2000 supporters zitten. Als we binnen 2 weken in test gaan zitten, gaat het daar lijkt een paar jaar geleden de grote dagen zijn als we tegen Belicia spelen, tegen Lieralierse Hoogstraten. We hadden jaren geen 2000 supporters gehad, dat 2000 man. 2 weken geleden gaan we naar Roeselaar, dat is 2300 man. Dus hoe Belgischer en hoe lokaler we allemaal om jou en Rick te zien. Nee, gewoon omdat het verhaal geraakt wel tot bij hen. Ja, en het gaat vooral om Sam en Rick op hun bakjes te geven, natuurlijk. Ja, want alle ploegen zijn extra gemotiveerd tegen jullie. Uiteraard. Maar ik wil zeggen, als we zo lokale verhalen blijven behouden, dan geloof ik dat in tweede klasse ook veel meer volk terug naar het stadion gaat gaan. Ja, zoals het was toen wij jong waren. Voilà. Ja. Iedereen praat over Wendy en Tess. Die zijn zo vereenzelvigd. Ja, ik heb liever tegen Wendy dan dat ik tegen een Qatarees die Eupen koopt moet spelen. Ja, want ook het volk, ook de sponsor. Ja, absoluut. Ja. Alles. Ja, bij hen, hij had slecht nieuws voor jou, want zij gaan er alles aan doen om jullie in die reeks te houden. Hij zegt, dat redt gewoon ons seizoen. Ja, dus het is de 28 maart zeker, die wedstrijd. Ze hebben dus meer dan 600 eters. Dus ze zijn daar aan 2 kanten alles aan het... Ze zijn nog altijd aan het meten en het doen hoe iedereen er te zetten. En ze zijn nu zelfs al aan het nadenken over dat ze de gewoon tickets ook allemaal in voorverkoop moeten gaan doen. Omdat het zo druk wordt. Ze zeggen van, dat is fantastisch voor ons. En dat is de reden dat wij zo willen bij ons houden. Ja, dus, uiteraard. Dat wordt ook altijd door de voorzitters in de speeches bij de dinners wordt het altijd gezegd. We gaan het vandaag heel goed doen, zodat jullie volgend jaar kunnen terugkomen. Jij hoort het wekelijks. Wekelijks, sowieso. Nu ja, goed. Als die voorwaarden wel blijven bestaan en jullie gaan naar de Challenger Pro League, moeten jullie op zoek naar investeerders. Daar zijn jullie al naar op zoek. Hoe loopt die zoektocht? Dat is tot nu toe niet specifiek een grote zoektocht geweest. Maar we zijn wel, met dat er heel veel interesse is en excitement rond het project, wel benaderd door heel veel partijen. Dat is lijnen opengooien en open houden. Ik word vooral benaderd. En dat zijn ook vooral buitenlandse dingen. Dus daar ga ik voorlopig niet mee in verdere gesprekken. Een Amerikaanse groep, een Turkse investeringsgroep. Dus dat blijft bij dat zij komen snuffelen eigenlijk en dat wij die boot afhouden. Het Zomers heeft in het TV Sportcafé de naam Thibaut Courtois gezegd. Dus dat zou mij veel meer interesseren om zoiets op poten te zetten. Maar daar is nog geen contact geweest op dat vlak? Daar was toen nog geen contact geweest. Specifiek contact geweest. Ik ken Thibaut al 15, 16 jaar. Dus toen wij Hasselt overnamen, heeft hem dan natuurlijk met argusogen gevolgd. Ik denk dat hij wel gecharmeerd is. Hij is een ondernemer in de sport aan het worden, ook. Dat zien we. Dus er is een gesprek geweest, maar dat is nog veel te vroeg om te zeggen waar dat gaat uitkomen. Puur aftasten. Ja, maar dat is ook wel, dat vind ik, en dat is het charmante aan jullie verhaal ook. Hè? Dat je dat niet gewoon gedaan hebt om even in de picture te staan en kom jongens, ziet maar. Dat je er echt mee bezig bent en dat je dat ook gewoon wil verankeren. En ik denk ook dat dat de enige mogelijkheid is. Hè? Als je dat gewoon lokaal kan verankeren om er echt een succesvol verhaal van te maken. Absoluut. Er wordt heel veel gefilmd bij ons. Maar er wordt nog veel meer van wat ik doe niet gefilmd. En ik zou het heel erg vinden, dan moest ik al die moeite en tijd en energie in Hasselt steken en dat dan een zuur einde of een einde kent dat niet in lijn ligt met alles wat we nu aan het opbouwen zijn. Dat kan ik ook niet maken naar onze vrijwilligers en medewerkers toe die ook heel veel tijd in de club steken. Dus. Er komt ook veel aan bod in de reeks de vrijwilligers waarop die club draait. Dat vind ik altijd zo mooi. Ja. Het is toch nog iets anders dan FIFA spelen, hè? Het is iets anders dan FIFA voetbalmanager. Voetbalmanager ook. Dat is, als het slecht gaat, dan is het iets meer op spatie duwen, dat de dagen sneller voorbij gaan. Dat kan nu niet, nee. Dat is waar. Goed, dan stel ik voor dat we het misschien nog over Genk gaan hebben. Tenzij dat jij nog iets over Sporting Hasselt wil vragen. Laat maar komen. Ja, de strijd om play-off 1 die wordt alleen maar spannender. Genk verloor met 2-1 op het veld van Union, terwijl Gent en Standaard wel wonnen. Daardoor staat Genk nu 8e. Gaat dit een strijd tot de laatste minuut van de reguliere competitie worden? Ja, dat denk ik wel. Dat hebben we al even voorspeld. Hè. Ze zijn ook met zoveel. Hè. Dus er zijn 4 ploegen
die zeker geen play-off 2 spelen. Dat zijn de eerste 3 in Denver. En de rest, Ja. we will see. Nu, Anderlecht zou ook al heel veel moeten dat- mislopen, maar het kan in theorie nog. Maar dat zegt alles. En daarvoor ben ik, en dat heb ik hier ook al vaker gezegd, een grote voorstander van de play-offs. Gewoon dat spanningsveld vooraf al. Dat doet gewoon al heel veel. En dat maakt het gewoon allemaal ook veel eerlijker. Iedereen heeft iets om voor te spelen. Iedereen moet gewoon zichzelf tot het uiterste gaan. Ook nog Denver, hè, dus die moeten echt nog beginnen matchen winnen om nog een kans te maken in die playdowns. Dus de top 3 die spelen echt nog voor die eerste plaats. Dat is direct Europees. Plus elk punt, hè, Brugge, Union, die weten het gaat close zijn. Sint-Truiden die zeggen van misschien kunnen we wel toch nog als eerste eindigen. En direct zeker zijn van de eerste keer Europees voetbal. Dat is toch Ja, het is geweldig. fantastisch. Ik vind de play-offs een briljante uitvinding. Alleen maar ik denk dat iedereen dat wel een beetje vindt, de halvering. Ik denk dat als je nu naar de ranking kijkt, dat ook niet nodig is voor die spanningsboog. En als dat wel nodig is om spanning te creëren, dan vind ik dat het ingaat tegen de sport. Want als een ploeg zoveel voorstaat dat het niet meer spannend is, dan moet het ook maar zo zijn. Maar dat is dit seizoen absoluut niet het geval. Zoals gezegd, we zijn maart en er is alleen bij ons echt zo'n spanning nu. Dus ja, ik vind het fantastisch om te zien. Al vind ik wel, als je kijkt naar de strijd, de ploegen die genoemd worden, die kans hebben, dat moet wel beter bij heel veel ploegen. Veel constanter. Er is eigenlijk geen enkele ploeg waar dat je van zegt, oké, maar die verdienen het nu op basis van wat ze op het veld laten zien. Genk verdient het uiteraard op basis van de kern. Verdient het zelfs om denk ik in de top 3 te staan. Maar normaal, na zo'n seizoen, halen die dat niet, hè, de play-off 1. En nu is het zo... Ja, maar als je het gemiddeld aantal punten telt, dat is zwaardeloos, zou Boskamp zeggen. Maar het is echt... Nee, het lijkt nergens op. Hè. Het gemiddelde dat ze gehaald hebben, de punten waarmee ze gemorst hebben. Dus, ja, zelfs Standaard en Westerlo zijn eigenlijk terug in de running. Terwijl die hebben momenten ook in hun seizoen gehad dat je dacht, oké, nu is het, dit kan niet play-off 1 worden. Ik kijk gisteren Gent KV Mechelen, daar heb ik ook wel mijn bedenking bij van, is dit dan play-off 1 niveau of gaan we dit zien in play-off 1? Maar goed, het zorgt er wel voor dat het nu nog allemaal spannend is. Ja, Sam, wij zijn hier redelijk van, of toch ik, van percentages, kansenpercentages. Hoeveel procent kans geef je Genk om play-off 1 te halen? Ik ben vooral teleurgesteld in het spelniveau van de afgelopen. Dat heeft me wel wat verrast, want ik dacht dat ze wel vertrokken waren. Maar ik geef ze wel nog altijd meer dan 50% kans. Eigenlijk voor mij nog altijd de grotere, van degenen die er nu niet in staan, de grotere kans hebben om erin te komen. op basis van de potentie die in die ploeg Absoluut. En op basis ook wel van het niveau dat ze in sommige matchen wel halen. Dus het zit er zeker in, vind ik. Meer dan 50%. Maar ik ga je daarover. Ik ga eronder. Ja, nee, ik heb gewoon... Ik denk dat iedereen weer met zijn voetjes op de grond staat na Union. En nu, Union is de ploeg die er als geen ander in kan slagen om iemand er slecht te doen uitzien. Hè. Dus als je bepaalde zwakheden hebt, Union legt ze bloot. Hè. Dat is zo'n kwaliteit. Ik heb daar nog eens naar zitten kijken zaterdag, dat blok, hoe dat aan elkaar zit, wat die mannen schuiven in dat systeem. Er is nergens ruimte. Hè. Het is echt, doen dat echt fantastisch goed. Daar ben ik fan van. Ik ben niet altijd fan van hun voetbal. Het spreekt me gewoon minder aan, omdat het zo meer op kracht gebaseerd is. Maar hoe dat ze verdedigen, ja, dat is gewoon een kunst. Hè. En als je dan als Genk zijn, en dan ik zat naast Stefan, onze medewerker, bij de eerste corner. Ik zeg, let op, het is prijs. Je voelde dat gewoon. En je zag die Burgers naar voren komen en dan zie je Sadik, die geen oog heeft voor de bal. Dat lijkt me toch nog altijd wel de basis bij voetbal. Maar 2, ook Burgess al na een halve seconde kwijt is. En blijft kijken van, dan weet je van, dat is binnen. Hè. Als hij dan iets of wat goed getrapt is, die corner dan... Dus het is het zag er weer niet. En dan zie je, en dan weet je al van, dan lopen ze achter de feiten aan. Want het is echt miraculeus dat Genk nog op 2-1 kwam, dat het nog een match werd. Want het was echt 3-0, dat scheelde maar een paar centimeter uit het spel. Het was gewoon niet goed genoeg. En dan heb ik zoiets van, jongens, dit nu weer. En je zag dan tegen Zagreb ook. Nu, daar vond ik het voetbal minder dramatisch. Ja, dat deden ze zichzelf met individuele fouten. Maar dat is elke keer zoveel dan en dat ik er niet meer... Het is eigenlijk maar 1 als, denk ik. Als Brian Heijnen niet meedoet, is het veel moeilijker voetballen voor Racing Genk. Ook waar, die hebben ze zaterdag gemist. Absoluut, absoluut. Maar dan speelde Zattelberger op zich nog niet zo'n verkeerde wedstrijd, totdat hij bij de tweede goal zich liet rollen. Maar dan zag je in zo'n wedstrijd ook, na 3 minuten werd Caretsas omvergekegeld langs de zijlijn.
Zelfs zonder overtredingen. Dus, maar toch, dan zag je zag er 2 gaan die zeiden van, we gaan hem eens laten voelen dat hier vandaag geen speeltijd wordt voor hem. Dus dat heeft ook met matchen mee, want ze hebben dan die laatste match nog op L'Olivière. Ze zeggen altijd uitmatchen. Dat is iets wat jullie ook als mee geconfronteerd worden. Een uitmatch moet je tegenstander overwinnen. Hè? En dan gaat het minder over de kwaliteit die je hebt, maar dan gaat het voor een heel groot stuk mentaliteit. En mentaliteit, dat wordt nogal eens vaak verkeerd bekeken. Zo van, ja, ze willen niet. Dat is het niet. Nee, dat is het niet. Ze willen wel, maar het is gewoon, en Nicky Haai heeft dat nog eens benoemd, dat ze zo over lijken willen gaan. Zo nog iets verder dan gewoon willen. En dat zit in die ploeg gewoon te weinig in die end. In Genk, sorry. Misschien hebben we hetzelfde probleem. Ja. Dus zeker. Ja, en dat de analyse vorige week heel juist. Van een uitwedstrijd moet je met veranderende omstandigheden ook, waar je geen controle over hebt, veel beter mee kunnen omgaan. En dat is misschien inderdaad ook het probleem waar Genk een beetje mee zit. Ja, en daar zie je dat kwaliteit in voetbal, ja, dat is niet alleen puur technisch talent. Hè. Dat is ook Daarmee kunnen we dingen over de streep trekken. Ik zag bijvoorbeeld Zorgan, hè, die is gewoon niemand opgevallen, denk ik, in heel die wedstrijd. Die heeft niks, die is bijna niet vernoemd geweest, denk ik. Maar die is zo degelijk en die doet zo goed zijn ding. Terwijl die eigenlijk veel beter kan. Die zou wel kunnen opvallen als ze wilde. Maar die speelt gewoon zijn match. En dat is toch gewoon. En dan spelen die dus zonder spits. Want die Fosseini, die raakt echt geen bal tegen Mattes Mets. Die heeft letterlijk geen bal geraakt. Die is ene keer er zo eens doorgesukkeld op een trap van de keeper, waar Lawal zich een beetje mispakte. Voor de rest, dus je hebt zelfs geen spitsen nodig om een match te winnen. Hè? Ja, zelfs zonder Promise David, want werd wel van verwacht. En zonder Rodriguez en zonder... Nu, Union had wel het voordeel, net zoals Genk vorige week, net altijd aan het begin van de helft scoren. Begin eerste helft, begin tweede helft. Ja, dan wordt het voor Genk al eigenlijk bijna onmogelijk. Ik vind ook dat Genk in het slot amper een vuist maakt, ondanks die gelijkmaker. Dat was straf, ja. Dus je denkt, nooit echt moeilijk gemaakt. Het was normaal 3-0, het wordt dan 2-1. Ik denk van, hier gaan we die van Jo even schrikken en die van Genk gaan een boost krijgen. Die hebben geen één kans meer gehad. Totaal niet. Ook, dat is geen geluk, hè. Afgedwongen. Als ik terug naar ons, dan dat zie ik in Roeselaar, in Ninhoven ook, de eerste minuten grote kans voor de tegenpartij. Dat is mentaliteit. Ja, absoluut. Misschien had Genk wel een vuist kunnen maken in het slot als Burgess rood had gekregen voor zijn strafschopfout op Mirizola. Ik neem aan dat jullie hem ook allebei rood vonden, of niet? Ja, maar ik verwijt het Visser minder dan de VAR. Ik moet zeggen, ik zat in het stadion en in die fase, die gaan dus allemaal naar die bal. En dan zeg je, dat is wel fout. Hè? Maar dat dan boven kunnen denken, ja. Bal... Ja, maar dan dat onderboven de enkel, maar daarvoor heb je dan wel een VAR, hè. Het was er wel redelijk boven, het was echt hoog, hè. Ja. Dus ja, dat is rood, hè. Maar dan, als de VAR, het was Wesley de Kramer, was het. Moet daar op dat moment op zijn strepen staan en het fatsoenlijk bekijken. Want ja, ik kreeg dan altijd direct berichten, hè, van Genk. Ja, en dat is toch rood? En ik zei op dat moment zelf, ja, maar het feit dat hij naar de bal gaat, maakt dat het geel is. Hè? Maar toen had je natuurlijk de beelden niet gezien dat zijn voet zo hoog was. Dat is het. Hè. Op het moment zelf denk je dus als niks. Nee, maar als er iemand doorgaat en je pakt die van achter bij zijn trui als speler, hè, dan is het rood. Hè? Dus, want dan doe je een bewuste fout en dan doe je geen inspanning om de bal te spelen. Dus als je nu zo in duel gaat, ja, dan is de regel dat het geel is. Maar niet als je natuurlijk als een fout op zich rood verdient. Ik denk dat iedereen eigenlijk daar rood vond. Ja. Als je de beelden zag, behalve de VAR dan. Ja. De strafschop die werd getrapt door Heijmans, die zette die opnieuw om. Voordat de spits de strafschop trapt, krijg je zo'n schermpje met waar dat hij ze scoort. Op 1 na heeft hij ze altijd gescoord in die hoek, eentje in het midden hoog. En als hij naar de andere hoek trapte, dat is de enige keer dat hij heeft gemist. Sam, jij kent Daan goed. Is hij bang om nu nog naar die andere hoek te trappen? Ik denk niet bang, maar ik denk wel misschien een soort van gewoontedier of zo. Maar als het goed gaat, moet ik niet veranderen. Zolang dat hij daar binnen gaat. Want Scherpen wist het, hij ging naar de juiste hoek, maar hij kon er niet bij. Nee. In Vrijburg mag men nu niet meer meeluisteren. Het is even... Een echt goed getrapte penalty is ook zo goed als onhoudbaar. Dus als hem zo goed blijft trappen, maakt het niet uit dat de keeper juist zit. Maar ik mag niet te veel uitspraken doen, want Daan is erin geslaagd om eens te zeggen waar hij ging schieten in de podcast. En dan gemist, omdat hem effectief ook daar schoot. Oei, was dat die hoek dan? Was dat dit seizoen? Of nee, dat was nog bij Charleroi. Ja. En dat was denk ik tegen OHL. En dan zei de keeper ook, je
Ik heb die aflevering gehoord en hij zei dat hij in het midden ging trappen. Dus. Daarom, in Freiburg, jetzt. Hè. Ja, gelukkig dat we het niet in het Duits doen. Maar ja, in Sint-Truiden zullen ze wel meeluisteren, denk ik dan. Voilà. Dat denk ik ook. Ja. Dus ja, oké. Maar dus, hij kan nog wel naar die hoek trappen, denk je. Absoluut. absoluut. Ja. Hij is een fantastisch seizoen bezig ook. Hè. Ik vind hem vooral Ja. in zijn... Hij verbaast me een beetje als 8. Zo. Ik vind hem daar beter dan als 10. Gewoon omdat hij balvast is. En dat hij eerder balvast is dan dat paasje dat Steukers nu gaf naar hem. Dat geeft hij minder. Dat is waar. Maar hij heeft zo weinig balverlies. En hij is zo balvast dat hij, vind ik, in die rol zeer goed met de kop ook. Slim, altijd. Infiltratie. Ja, vermogen infiltratie. En ook, goed. ja, dan die samenwerking met Heine is dat... Ja. Klopt. Goeie shotters, die Ja, hebben die klopt. veel nodig. Hè. Nee, klopt. Ik snap ook wel dat hij in de huidige kern dat hij dan een rij lager komt. Dat Ja. snap ik. Anders moet je andere keuzes maken die dan misschien niet helemaal optimaal En zijn. dan zeker tussen Heine en Kossen in is dat, is dat top. Die hebben ook een duidelijke klik. Hè. Ja, die mannen, goede voetballers, die verstaan elkaar. En dat is gewoon feeling. Je voelt dat ook. Ja, die nemen elkaars positie in. Als die driehoekjes maken. Je hebt het hier al over Freiburg gehad net, maar daarna komt misschien nog wel een belangrijkere wedstrijd, de Limburgse derby. Maar daar wil ik het straks over hebben. Ik denk dat we het eerst over Sint-Truiden moeten hebben. En die wonnen ook met 2-1 thuis tegen Cercle. Ik vond het eigenlijk een heel aangename wedstrijd om naar te kijken. Jullie ook? Die heb ik niet gezien. Moet ik jullie teleurstellen. Nee, het was echt wel het was leuk. Het was gewoon spelen. En dat is het voordeel van Cercle. Cercle is ook niet, die spelen ook niet het voetbal waar ik gek van ben. Met heel veel lange ballen. Maar ze gaan er wel altijd voor. En het is niet zo dat die bouwen geen... het is niet zoals Lalivière, dat die een dubbele lijn zetten. Trouwens, met alle respect voor Lalivière, want ja, met hun budget en wat ze daar doen, het is heel straf. Hè? Dus je moet dus spelen met de middelen die je hebt. Maar Cercle, dat is gewoon powervoetbal. Hè? En dat is voortdurend pressen, waardoor er ruimtes komen. Als je er onderuit voetbalt, ja, dan... veel ruimte. Maar het is niet zo makkelijk om er onderuit te voetballen. Maar STV kan dat met deze ploegen. Die hebben echt wel... Ja, we hebben het hier al vaak over gehad, hoe verrassend. Maar als je dan ziet hoe dat die spelers allemaal in hun beste gedaante voetballen. Ito is zo'n mooie voetballer. Maar ik vind heel de ploeg, Yamamoto. het is nu dat ik niet gekeken heb, maar normaal gezien kijk ik, want het is gewoon de leukste ploeg om aan het werk te zien van heel de competitie. Het is zo mooi, het is echt chapeau wat Franke daar heeft neergezet, want toen ze bij ons komen een friendly spelen in de zomer, en toen dacht ik echt van oei, die gaan een heel moeilijk seizoen tegemoet. En Ik heb binnen van tijd, toen het seizoen begon, waren ze ook gewoon vertrokken. Ik heb die ook op test gezien en dacht, en dat was dan nog wel met Del Pupo en zo. En dan dacht ik van, Wouter Jong, hier hadden we werk aan hebben. Ja, maar dat loopt. Maar in die gesprek dat ik met hem had, was hij wel de hele tijd vol vertrouwen en heel rustig van, het is voorbereiding, het komt goed. Maar zij begonnen ook 2-3 weken vroeger dan ons. Dus ik dacht, we gaan af. je moet toch al verder staan, maar ja, dat blijkt dus Nee, niet, maar het is echt fantastisch wat hij doet. En vooral hoe snel hij dat kan. Hè. Hij heeft dat in Mechelen gedaan, maar hij heeft dat in Genk gedaan, in Sint-Truiden. Gewoon duidelijke principes. Iedereen meekrijgen. Ook wie niet mee wil, die gaat er gewoon uit. Hè. Die gaat er gewoon uit. Het is gewoon heel rechtlijnig, heel duidelijk. Daar moet ook niemand... Daar kan ook niemand over lullen achteraf, want hij stelt gewoon zijn regels en zijn manier van voetballen voorop. En ja, het loopt. Hè. Als je die doelpunten ziet, dat is allemaal uit beweging. Hè. Dat is allemaal dat spelen, bewegen. Dat is nooit zo'n iets of wat steriel, stabiel ding. Een bal gooien en hopen op geluk. Dat is gewoon mensen die elkaar vrijmaken. Die centeren, die scoren. Moeja, die het dan moeilijk had. Die rode kaart en dan even terug... Maar na 2-3 weken. En laat hij ook dan ook even zitten. Hè. Het is niet zo van, je speelt direct terug. Hè. Nee. Kom, laat u maar eens zien. En ja, zo krijgt hij in iedereen het beste uit zichzelf halen. Voilà, en Ze moeten er echt in geloven nu. Ja. Voor de hoofdprijs, ik meen het. Voor de titel, hè? Gewoon vol voor die titel gaan. Als het niet lukt, dan lukt het niet, maar je moet echt in geloven. En het mag gezegd worden ook, als het seizoen nu zou stoppen, zouden ze het verdienen. Ja. Dus ze moeten dit blijven proberen verder te zetten. Leicester heeft ooit de Premier League gewonnen toen de topploegen het wel lieten afweten. Ik vind dat er geen enkele topploeg op het topploegniveau zit. Club Brugge niet, Union niet. Dus er is echt een mogelijkheid. Ze moeten er echt in geloven. Ze moeten er niet te minachtend over het zal niet goed komen. Supporters ook. Ik vind dat je er echt vol in moet geloven.
Nu, de supporters geloven er ook in, hoor. Als je Ja, maar- Sint-Truidenrijd zie je al Het mag nog vol, het mag nog voller voller. zitten. Het moet toch uitverkocht zijn? Ja, Hè? zeker. Dat is wel toch- waar, ja. Jongens, als je nu Als je het nu niet uitverkoopt, ja, maar het is ook gewoon zo fijn om naar te kijken. absoluut. Ja. En eigenlijk als je een heel seizoen toont dat je mee kan met Club Brugge en Union, ze staan nog altijd allemaal op 3 punten. Ja. Eigenlijk, moesten er geen play-offs zijn, zouden we nu de komende 2 matchen een superspannende titelstrijd hebben, toch? Ja, dus Ja. dus het is Afschaffen. Afschaffen. Inderdaad. Ja, terecht afgeschaft. Nee. Ja, maar ja, toch. Nee, ze mogen geen, als de play-offs, ze mogen geen pech hebben. Hè. Ze hebben natuurlijk een smallere kern dan Union, misschien ça van nog. Maar dan een Club Brugge natuurlijk wel. Maar ja, als alles blijft meezitten, moeten ze daar echt vol voor gaan. Ja, je weet ook niet, afwezigen in hoeverre, dat als er een paar tegelijk zijn, in hoeverre dat gewoon die een basis aanpast. Hetgeen dat er gewoon altijd staat nu. Hè. Dus je hebt nu wel eens 1, 2 man er niet bij en dan blijft het blijft gewoon lopen, de machine. Maar als je ziet hoe ze dingen die naar Antwerpen gaan hebben vervangen, Van Helden. Ja, van- waar ik dacht van oei, ja. de keuze die hij maakte op een raar moment, Ja. op dat moment. En dacht ik oei, ook voor Sint-Truiden. En daar kun je nu wel zeggen, dat is wel goed opgevangen. Geen probleem geweest hè, bij So. Bij So doet het goed. En ja, de rest, als er dus Moeselius even uit geweest, komt dan terug. Dus Goede transfers gedaan. ja, heel... Maar ik zeg het, hun grote voordeel is ook van, ja, er zijn heel veel ploegen die buitenlanders halen, die Japanners halen, maar hun kennis van de Japanse markt moet toch speciaal zijn. Als je Matsuzawa nu ziet, komt de tweede klasse daar, viel daar niet op. En als die komt, ja, ik bedoel, je zou zelfs alleen voor hem al naar het stadion gaan. Hè? Absoluut. absoluut. En je moet je niet haasten. Nee, want Kunnen we later komen. Hè? Kunnen we gemak nog tijdens de rust nog op gemak naar binnen blijven drinken. En het duurt toch nog altijd een kwartiertje nadat hem komt. En dan... Matsuzawa speelt nooit langer dan een half uur. Nee. Maar Franken heeft na de match gezegd dat hij dat bewust doet, omdat hij eigenlijk tegen vermoeide verdedigers altijd impact maakt. En in een fysieke competitie die we hebben, dat de Japanse tweede klasse niet is, Ik kan het misschien een beetje vergelijken met Sora op een andere manier. Hè. Die zijn snelheid wordt ook... veel beter veel beter gebruikt op het einde van de wedstrijd. En dat was deze wedstrijd ook zichtbaar, want die 2-1 van Matsuzawa was een fantastische 1-2. Ja, Ito, maar die timing ook van Ito. Allee, ik bedoel, bij zo'n nummer 10 ook. Allee, ik bedoel, Steukers heeft dat ook. Hè. Die mannen die kunnen gewoon die een bal op het juiste moment, maar ook net hard genoeg geven. Hè. Dat is gewoon alles. Hè. Dat is het zien, maar het ook kunnen uitvoeren. En het is zoveel moeilijker dan het eruit ziet. En dat zijn natuurlijk de hele goeie. Die iets moeilijker, gemakkelijker uitzien. Hè. Kevin De Bruyne. Ja. Ja, nee, maar dat is zo. Dat is waar. Kevin De Bruyne geeft soms de pas en je denkt van, dat zou ik misschien ook wel kunnen. Maar nee. En hij geeft er ook wat we van denken dat kunnen. Ja, dat wel. Allebei wel. Dat wel. En ik denk dat het moeilijkste is om het echt week na week te doen. Hè. Ja. En, En bij Ito zeiden wij van, ja, thuis doet hij het altijd wel op kunstgras daar. Mm. En tussentijd dit seizoen doet hij het op verplaatsing ook. Dus naar uitkijken. Ito, zondag. Ja, zondag. Ik zou het inderdaad. alleszins ook super mooi vinden moesten bij de voorlopig laatste play-offs een K-ploeg hebben dat kampioen wordt. Dat zou echt fantastisch Ja. Prachtig zijn. Ja. Alles weer ondermijnd zijn Ja. van alles wat er over gezegd is geweest. Dus, Dat is ook exact voetbal. Hè. Daar kan je nog zoveel over zeggen en dan uiteindelijk wordt het iets mooi, hè. anders. Ja, het verhaal ook van de eerste play-offs ooit, waar STVV dan in zat, play-off 1, Genk play-off 2. En dat ging dan nog dat Europees ticketpak ten koste van STVV. Ja, ze willen vooral dat scenario zich niet herhaalt bij STVV. Nu, ik vind ook wel, en dat is het mooie net wat jij zei, Sam, van, dat ze er gewoon nu in moeten geloven en dat ze vooral niet moeten bezig zijn, want we moeten sowieso boven Genk eindigen. Of dat, ik bedoel, laat dat zijn allemaal, laat het los. Gewoon, hup, voor die titel. Hè, voor Ja. je eigen geschiedenis ik denk ook wel schrijven. dat je dit seizoen moeten ze wel boven Genk. Ja, voilà. Maar goed, dat mag Voilà, hoger het mikken. hoofddoel zijn. Voilà. Voilà, hoger mikken. Dat Geschiedenis schrijven. Hè? Ja, maar ik moet zeggen, mijn schoonfamilie is uit Sint-Truiden en Genk uit play-off 1 houden, dat leeft daar wel echt ongelooflijk. Dat is het doel van komende zondag, hè. Genk uit Ja. play-off 1 houden. Ja. Wat gaat dat geven, die match? Die derby. Ja. Sam, wat gaat die derby geven? dat gaat spannend zijn. Dat is een understatement. Alles zal afhangen van het niveau dat Genk kan halen, denk ik. Hè. Dat gaat dat helemaal bepalen. Want bij Sint-Truiden weet je dat ze eigenlijk hun basisniveau van dit seizoen gaan halen. Daar kun je redelijk van uitgaan. Die zijn veel minder wisselvallig natuurlijk. Maar ja, het is ook van te moeten. Dus die donderdagmatch kan toch ook niet anders dan meespeelt. Ja, en we hebben dat al op 2 verschillende manieren zien meespelen. Hè? Als je Genk zag tegen Standaard, 0-3 na die verplaatsing naar Zagreb.
En dan vorige keer naar die terugmatch 3-0. Maar ik denk dat je daar nog kon een soort van onderschatting hebben van het is donderdag gelukt, Standaard zal wel lukken. Je kunt nu niet die match ingaan met Sint-Truiden, zal wel lukken. Dat gaan ze ook niet doen. Dus Maar dat is een verschil natuurlijk. Ja, maar daar was het vooral ook... de druk die Standaard zette, ze geraakten daar niet onderuit. En ik weet niet, ik bedoel, op welke manier ze elkaar gaan bekampen. En zo. Dat is ook wel weer heel boeiend. Ook wel, welke keuzes gaat Haaien maken. Hè? Dus die is nu bezig met 2 opstellingen. Hè? Dus die van donderdag en die van zondag. En dan zegt hij van, tegen de STVV heb ik dat nodig, tegen Freiburg heb ik dat nodig. Heb je hetzelfde nodig? Ja, kiest je dan voor STVV of kiest je dan voor Freiburg? Ik zou voor STVV kiezen als ik Haaien was. Ja, maar langs de andere kant, je kunt geschiedenis schrijven. Hè. Je kunt voor de tweede keer ooit kwartfinales Europa. Waarom speelt je play-offs? Ja, toch om Europees voetbal, om daar zo ver mogelijk. Het gaat om veel geld. Hè. Dus het gaat weer om 2 miljoen. Hè. Als je van de 8e naar de kwartfinale gaat. Freiburg is zwaar. Ik heb de beelden gezien van Freiburg-Leverkusen. Dat was 3-3. Die waren goed. Die waren echt goed. Freiburg. Ja? Echt, dat is een ploeg die we totaal niet kennen. Raden kiezen, precies. Ja, maar die waren echt goed. Dat was tegen Leverkusen was echt een goede match. En dat je denkt van, er zijn dan ook namen die ons minder aanspreken. Hè? Maar zo'n Grifo, die kent je dan wel meteen al zo lang rondom. Maar zo'n Mansambi in het middenveld. Boah, jongens, dat was tempo. Dat was echt wel heel straf. Ik heb niet alles gezien van Genk Europees of zo, maar ik vond dat ze Europees wel echt een goed seizoen spelen. Omdat en ook daar was wel dus. Ja, omdat het daar open is. Hè. Ja. Dus gewoon, en dan kunnen ze meer van hun snelheid en techniek gebruik maken. Dat gaat tegen Sint-Truiden ook wel zijn natuurlijk. Ja. Dus daarom dat het een fantastische match moet worden. Dat kan toch gewoon niet anders. Als je de principes van Haaien en Franke, die gaan er gewoon voor. En ik denk niet dat er heel veel gepokerd gaat worden of zo. Van, we kijken op de... Ze kunnen ook allebei zo moeilijk spelen. Hè? Ze profiteren graag van een open aanpak van de andere. Dus... En ook, om het met een Frank Raas zin te zeggen, die kennen elkaar. Hè. Haaien en Franke kennen elkaar door en door, dus die weten wat ze kunnen verwachten van de ander toch ook. Maakt het allemaal extra boeiend. Dat ons één ding maar hopen, hè, dat we het alleen over hetgeen dat op het veld gebeurt kunnen hebben. Gelukkig de wedstrijden op Genk, de derbies, is dat meestal wel zo. Is het vooraf, voor de match wel een beetje. In het stadion valt het allemaal mee. Maar het is met het publiek, hè? Ja. Maar het gedoe er rond... dus in het stadion is dat op zich ook nooit een probleem geweest in Genk. Maar op zich, jongens, daar hebben we onze buik wel even van vol. Van dat gedoe, het extra sportieve gedoe. Terwijl je nu op zich twee mooie ploegen hebt. Eentje die zwaar onderpresteert, maar die af en toe ook wel heel mooi voetbal kan spelen. En één die... zwaar overpresteert. Zijn records breekt. Hè. Gewoon alles eruit haalt. Maar ook op een mooie manier voetbalt. En dat is het... daar ben ik wel eens... daar is iedereen wel nieuwsgierig naar. Zelfs Peter van den Bemt maakte er een hoofdpunt van vanochtend. Vond ik wel mooi. Zo van, ik kijk uit naar die derby. Ja, Peter, wij ook. Ja, absoluut. Denk iedereen. En hij zei ook, het belang ging er volle pagina's in de week schrijven en zo. Dus ook genamedropt. Ja, we zitten nog met Freiburg ook nog ertussen. Dus het is geen simpele. Nee, maar als je één match wilt zien dit weekend, voilà. Dan is het duidelijk. En hoe is het met jouw Limburg gevoel intussen? Dat is goed. Ja. Dat is goed, ja. Maar mensen weten het niet altijd. Maar dus mijn mama, haar familie zijn allemaal geboren en getogen in Genk. Dus ik heb 2 onkels daar die nog in Genk wonen. Mijn mama zelf ook gewoon studeren in Leuven en dan mijn papa leren kennen, dus dan blijven plakken. Ja. Maar ik werd vaak in de zomer bij mijn oom en opa gezet en die woonden naast dokter Jespers. Dus ik heb met de zonen daar heel de zomers doorgebracht. Dus mijn Limburg-gevoel is zeker aanwezig. Ik ben natuurlijk geen Limburg, dat is niet mijn eerste provincie, maar is er zeker. Ja. Je kan het wel aanleren, dat kan ik ook uit ervaring zeggen. Het is een beetje besmettelijk. Hè? Dus... Ja, de warmte van Limburgers, het stereotype klopt gewoon. De warme Limburgers is een stereotype, maar als je dan hier bent, het is ook effectief zo. Ja, ik moet zeggen, als er iemand iets slecht over Hasselt of Limburgers zegt, ben ik ook zo wat geraakt van... Dat weet jij niet. Of dat, dus dat gevoel zit er wel echt al in. Ik volg ook met extra aandacht de andere Limburgse ploegen en zo. Dus ja, het is wel... hoe moet ik dat uitleggen? Het is wel een eiland. Dat merk je wel als je er buiten bent en erin. Je kan dingen die hier heel, heel hard leven...
dan in Antwerpen of in Leuven bij vrienden laten vallen. En dan is dat, oh ja, is dat echt iets? Dat is, Ja, dat is wel een eiland. Ongelooflijk. Een heel leuk eiland. Het Limburg-gevoel, het is een ding. En het is iets echt unieks. Dat is een feit. Nee, Absoluut. ik vind het fijne ook, als we dan teruggaan naar Sporting Hasselt en dat niveau, dat jullie blijkbaar heel goed met elkaar opschieten ook, hè, de Limburgers. Ja. Dus met Ed en Wendy en zo, dat daar gewoon het gezamenlijk doel, en ik moet zeggen, dat is verfrissend als je constant met de Pro League bezig bent, waar echt iedereen gewoon voor zichzelf, en ja, dat zijn dus de play-offs zijn afgeschaft, omdat ze onder elkaar een bras hebben en er uiteindelijk de U23 quotum wilde door, wat daar niks mee te maken heeft met play-offs. Ja, minder matchen was eigenlijk. Ja. Dat wouden ze per se. Mhm. En dan hebben ze het quotum moeten halen om dan die ja. play-offs te... Maar ja. Als breekijzer. Hè? Maar ik wil maar zeggen, iedereen zit daar zo met zijn eigen agenda bezig dat er uiteindelijk uitgekomen is. Terwijl dat jullie dan toch meer die persoonlijke belangen opzij hebben kunnen schuiven. Dat is wel leuk. Nee, absoluut. Maar ik denk ook wel dat daar gewoon in de karakters van ons 3 ligt dan, of van ons 4 ligt dan. En dat we natuurlijk van onderuit naar boven gaan. Hè. Ja. Dat is, Ja. er is ons al heel veel in ons strot geramd. We hebben al heel veel dingen meegemaakt van lager te komen. Dat willen we gewoon veranderen. En ik denk, als we erin kunnen slagen om te promoveren, en ik zit dan volgend jaar in die Pro League, dan zal mijn mening over semi-profploegen en over een gezondere aanpak in tweede klasse niet veranderen. Ook al zou dat dan kunnen betekenen dat wij zakken dan voor een semi-profploeg bijvoorbeeld. Dus Dat is ook niet meer dan terecht dan. dat vind ik ook. Ja. Ik ga jullie moeten vragen wie jullie speler van de week is. Sam, ik weet niet of je op voorhand al iemand in gedachten had, anders vraag ik het eerst aan Marnik. Wel, ik ga voor iemand van de verliezende helft van Genk. Matte Smets, die stak er gewoon kop en nek bovenuit. Hij was gewoon een van de beste spelers op het veld in een match die je met 2-1 verliest op Union. Maar het feit hoe dat die de enige spits lam legde, die dan van Matte wordt dan gezegd, ja, hij is niet van de snelste, dat is zijn probleem. Ja, tegen iemand die 2 keer zo snel is, als je die dan op die manier constant proactief voor hem op de bal, de juiste momenten meelopen ofwel intercepteren, vond ik, die is echt stappen aan het zetten. En daarmee beloont hij ook zichzelf. Ik vond het heel knap wat hij gedaan heeft in de winterstop. 19 miljoen Bundesliga, daar zouden er echt wel veel vertrokken zijn. Ik denk iedereen behalve hij. Ja. En hij krijgt nu... Ja, Wolfsburg staat nu op een degradatieplaats. Hè. Daar waren ze de nest ook aan het afbreken. Zaterdag zag ik in het stadion. Niet fijn om daar nu rond te lopen en om dan uw eerste stappen te moeten zetten op nog een niveau hoger. Ik denk heel verstandig. Hij doet goede carrièreplanning in het algemeen. Hè. Ja, heeft dat... het is... ik vond het knap. Ook als je dan jong bent. Hij was aanvoerder ook, hè. Dus hij droeg die band en hij toonde dat ook. Nee, dan vind ik dat... als je dan niet mee ten onder gaat, vind ik dat vermelding waard. Onze feitjesleverancier Siebe is er vandaag niet, maar volgens mij is hij ook de enige speler in Europa die elke wedstrijd heeft gespeeld. Kan dat? Ik heb dat ook gehoord. Hans maar van Aken. van Hans van Aken ook in de competitie, maar die is in de bekermatch tegen Eendracht Aalst of zo gewisseld. Smets heeft alles gespeeld. Ja. Van Aken heeft het meeste minuten, maar Smets heeft alle wedstrijden gespeeld en Van Aken niet. Zoiets is het, ja. Sam, wie is jouw speler van de week? Want Marnik was je al voor. Ik vind het verhaal van de Gentspits echt een zeer, zeer mooi verhaal. Maar moet het een Limburger zijn? Of? Wow, Christophe heeft zelfs een van Wolverhampton genomen. Voilà. Het kan. Daar was een link. Maar dan ga ik iemand nemen waar misschien geen link mee is, maar Nathan de Kat. Omdat ik ben natuurlijk Anderlecht supporter en ik kan u zeggen dat is het enigste lichtpuntje in een zeer duistere grot geweest al dit seizoen. En hij was weer fenomenaal goed. Hij heeft in de heenmatch Hans van Aken uit de match gehouden. En hij heeft er nu Stankovic uit die match gehouden tegen het sterkste middenveld van de competitie intrinsiek. Zo domineren, niet normaal. Zijn goal is ook van absolute klasse. Ongelooflijk, hè? Waar we het daar net over hadden, iets ongelooflijk moeilijk, eigenlijk makkelijk doen uitzien. En dat is zo balken, je zegt van, je legt die weg. Ja. Maar keeper, pak die, dat kun je gewoon niet aan. Dat kun je niet aan. Je verwacht dat ook niet. Nee? De timing van dat is niet normaal. Ik was gisteren, waren bij mijn mama gaan eten. Ik zat met mijn vrouw in de auto naar huis. En zij werkt natuurlijk voor Anderlecht, dus zij is Nathan de Kat, fantastisch. En ze vraagt
was de impact van Kevin De Bruyne even groot. Toen heb ik toch... De zoon heeft zo'n filmpje met alle goals en alle dingen van Kevin De Bruyne. Toen heb ik toch even gezegd, kijk even naar dit. En praten we daarna verder. Was die even groot, ja. Dat was even groot. Ik heb er wel eens ooit verteld, denk ik, van De Bruyne toen die 16 was, 15 of 16, en die kwam bij de eerste ploeg. En Hein van Haasbroek was trainer bij Genk. En die zei tegen mij van, De Bruyne, dat is Cruyff. Ik weet dat nog, dat is een titel geweest. Ja, dat is Cruyff. En ik zei, kom joh. Dan weet je gewoon, ja, Hein. Hè. Dat is de Belgische Cruyff. Ja, Hein, maar Cruyff. En hij zei, maar ik zal u zeggen waarom ook. Die geeft nu al passes op plaatsen dat jij denkt aan een slechte paas, maar dat had gewoon niemand moeten zijn. Als de rest op zijn niveau is, dan komen die alleen voor de keeper. En ja, dat is gewoon dat inzicht en dat speciale dat die mannen hebben. Nu ook, de Kat, dat moment kiezen, te zeggen van, ik leg hem daar, en het dan ook nog kunnen uitvoeren. Ja, dat is... Maar als je echt al zijn baltoetsen van die match ziet, dat is bijna altijd de juiste keuze, de juiste snelheid. En dat heeft De Bruyne ook. Precies dat die weten wat er gebeurt, of dat alles voor hun in slow motion gaat en dat zij dat juist zien. Blijft toch jammer ook dat Carretzas geen rode duivel geworden is, die twee samen. Die kennen elkaar dan nog goed. Nadat hij verkozen werd als jonge speler van het jaar, Jeffrey Carretzas daarover en die zei van, maar ik gun hem daar, we hebben samen gespeeld. En ik gun Nathan, dat is gewoon een goede zwaai. Dat is gewoon een fantastische voetballer. Maar ik snap het wel. Als ik Carretzas ook erover hoor en als ik zie hoe het in Griekenland is, het zou voor hem ook wel echt een keuze zijn geweest tegen misschien een groter deel van zichzelf. En dan moet je dat natuurlijk niet. Tuurlijk, en ook als je zegt van, als je Genk een beetje kent, die Griekse gemeenschap daar, die mensen die gaan daar elke zondag samen naar de mis, die beleven hun dingen samen. En die heeft de juiste keuze gemaakt, want ik ben mee geweest de eerste keer. Onwaarschijnlijk. Hoe dat die daar geflatteerd wordt, dat is echt. En ja, het is puur, hè. Dat is echt puur op gevoel. En dat maakt het alleen maar mooier. Absoluut. Dan stel ik voor dat we ook nog eens naar de Challenger Pro League gaan. We zijn natuurlijk al een paar keer langs de Challenger Pro League gepasseerd in onze discussies vandaag, maar nog niet langs de wedstrijden van Lommel, Patro en Jong Genk. Lommel speelde 1-1 gelijk tegen KV Kortrijk. Ze kwamen ruim 20 minuten voor tijd op voorsprong via, hoe kan het ook anders, Seuntjes. Maar in het absolute slot maakte KV Kortrijk nog gelijk. Pijnlijk, want het is niet de eerste keer dat Lommel dit seizoen overkomt in de laatste minuut tegenkrijgen. Sterker nog, het gebeurde al heel vaak. Hè. Ja, maar goed dat ze vorige week tegen Serij verloren hebben. Als het anders nu gebeurt, jong, dan hadden ze wel echt diep gezeten, denk ik. Nu weten ze ook wel, uiteindelijk, het gaan die play-offs worden. Hè. Ja, het maakt zich niet meer heel veel uit. Hetzelfde verhaal voor Patro. Hè. Ik heb gisteren nog even op TVL was het interview met Stijn Stijnen. Die zei ook van, ik vind het goed dat we nu een keer... Ze hebben dan tegen Jong Anderlecht niet verloren. En zegt we een paar matchen achtereen verloren. Dan wil je terug een beetje opbouwen. Dus een match niet verliezen, een beetje vertrouwen. En bij hen begint het pas over een paar weken terug. Hè. Nu, pas op. Patro, Eupen komt op 5 punten met een match minder. Er zijn wel nog wat wedstrijden te spelen. Het is nog niet binnen, de play-offs voor hun. Maar Eupen heeft ook nog niet zo'n reeks neergezet. Je denkt dat hij niet plots alles gaan winnen. Dus precies het wel redden. Nee, en ik vind Patro, als het ertoe doet, wel vaak... dan staan ze er. Ja, voilà. Ja, dat is ook hoe we het hier van Stijn Stijnen hebben gehoord toen in die aflevering. Ja, Jong Genk, daar was het niet echt meer spannend, want bij Jong Genk, die verloren met 1-0 van Beerschot, maar die staan 7 punten voor Olympique Charleroi. En die kunnen eigenlijk niet degraderen, dus ik moet toegeven, ik vind het elke week moeilijk om daar iets nieuws over te vertellen hier. Want ja, die wedstrijden gaan toch nergens meer over? Nee, maar ja, voor hen gaat het vooral natuurlijk over het brengen van hun spelers. Hè. En ze hebben daar nu wel de pech dat de Wanamaker is uitgevallen. Want dat wordt trouwens ook een hele goeie. Het is een beetje, ik zeg het is heel dubbel. Ik ben absoluut voor pro U23 ploegen omwille van wat we daar straks gezegd hebben, van jonge spelers te laten doorgroeien. En daar zijn er echt al wel heel mooie voorbeelden gekomen. Maar dan moeten ze dan ook wel natuurlijk met heel veel, met 3/4 Belgen spelen. Maar het blijft iets raars hebben, iets onnatuurlijks, hè, dat quotum. Maar hetgene dat het raar maakt, is eigenlijk omdat als je het goed doet, en dan hebben we het over niet per se, je moet niet de eerste worden, maar je moet wel volgend seizoen spelers afleveren. Genk heeft het heel goed gedaan 2 jaar geleden. Er waren er Penders, Carretzas, Bangura. Er waren meerdere spelers die echt die overstap gewoon gemaakt hadden. Ja, dan zijt je sowieso dat jaar nadien zo goed als een vogel voor de kat. Ja. Want je beste spelers zijn weg. Je kunt die niet vervangen, want je hebt geen transfer, dat soort dingen. Dus je kunt nooit iemand vervangen die meteen diezelfde impact hebt. Dus ik snap waarom er gezegd werd, we moeten naar een quota gaan. Dat is verdedigbaar. Maar dat kun je niet verdedigen in een profcompetitie. Dat gaat niet, dat rijmt niet.
En Nee. dan zou het beter zijn dat ze tegen semi-profs ploegen opnemen, maar dat ze meer kans ook tegen hebben. Ik heb Jong Gent vorig jaar gezien, we hebben daar de titelstrijd tegen verloren. Die waren gewoon de beste ploeg. En die hebben daar zeker heel veel van geleerd, van te moeten omgaan met druk. Wij probeerden iedere match te winnen, zij moesten iedere match winnen. Dus Ja, het is niet omdat je in Eerste Nationaal speelt, dat je niet meer professioneel kan werken elke dag trainen. Hè. het enigste wat wel is, uw buitenlandse talenten gaan veel minder snel komen als je daar niet een tweede niveau ploeg kunt aanbieden. En daar hebben ze natuurlijk heel veel schrik voor. Maar daar vind ik niet dat het over mag gaan. Voilà, dat is, Nee. dat is hetgeen wat we net zeiden. Van, de bedoeling is dat er jonge Belgen en jongens die je zelf opleidt. Ik vind sowieso ons tweede klasse daar, we leiden allemaal, alle voetbalploegen in België leiden Belgische spelers op. Als die daar al niet meer terecht kunnen komen, dan zijn we heel slecht bezig. Ik zie nu Mons, die met Jamaicanen overname hebben. Als die volgend jaar promoveren, die kans zit er wel in. Vrees ik dat dat ook weer heel weinig plekjes voor Belgische voetballers gaan zijn. Dat mag niet, daar moeten we over blijven strijden. Absoluut. Waar er wel altijd heel veel plekjes voor Belgische voetballers is in de allerlaagste reeksen. In tweede provinciale A heeft WD Linkhout 2 de Lummense derby gewonnen van KVV Lummen. De coach van Linkhout die zei dat hij zijn spelers niet echt extra moest motiveren. Het enige wat hij moest doen was een Instagram-post van iemand van Lummen uitprinten en die in de kleedkamer hangen. Want op de foto die hij ophing stond er een logo van Linkhout, een mannetje met een logo van Linkhout die vast zat onder een muizenval. En dat was dan blijkbaar genoeg voor de spelers om dat te zien, om vol motivatie die wedstrijd te spelen en 2-0 te winnen. Ik weet niet, hebben jullie bij Hasselt al eens op een originele manier de spelers proberen motiveren? Op originele manieren zeker, maar als ik dit hoor, dan moet ik denken aan Testsport, die bij ons begin vorig seizoen, voor de beker komen spelen. We waren echt, dat was een van onze beste matchen, dat meen ik oprecht. Wendy is daarna komen zeggen van dit heb ik op dit niveau nog niet gezien, maar ze winnen wel, ze kloppen ons wel. En ze komen een winfie nemen met de supporters achter hun en die dan uiteraard gepost. Die hebben we dan wel uitgeprint en opgehangen van kijk, zij zijn dit bij ons komen doen en die foto kunnen nemen. Wij willen die foto bij hun kunnen nemen. Maar het heeft niet gewerkt. We verloren weer. Dus, ja. Dus het is niet altijd een succesverhaal om zo'n foto Zeker op te hangen. Zeker. Ik denk dat het ook meer en meer gebeurt met de social media. Daar is om dingen, posts en quotes en zo op te hangen. Dus het zal zeker niet altijd werken. Maar ja. Maar Nick, ken jij nog zotte verhalen van originele manieren om een spelersgroep te motiveren? Ja, maar niet om hier nu te vertellen. Oké, vertel het achteraf dan. Dat is goed, dan zijn we rond, denk ik, voor vandaag. Sam, dank je wel om naar onze podcast te komen. Gedaan. Maar ik dank wel voor die deskundige analyses, zoals altijd. Tom, ook bedankt voor de technische ondersteuning. En dan zien we jullie dus volgende week.